Veel mensen googelen op de Partij van de Arbeid. Het is bijna verkiezingen. Ik heb een aantal vragen uitgezocht waar het meest naar gevraagd wordt. Op Google. Eerste vraag. Is de Partij van de Arbeid links of rechts? Links. Waar is de Partij van de Arbeid voor? Ja, we zijn altijd al geweest voor de bestrijding van onrecht. Gelijke kansen voor iedereen. De solidariteit met mensen die pech hebben. Vooruitgang. Dat is toch waar de Partij van de Arbeid voor is. Waar is de Partij van de Arbeid tegen? Hebzucht. Uitsluiting. Dat ieder voor zich leeft en geen rekening houdt met de ander. Is de P van de A een afkorting? Ja. Partij van de Arbeid. Daar staat het voor. Dan moet ik aan jullie vragen om bord 2. Wat doet de Partij van de Arbeid? Wat doet de Partij van de Arbeid voor studenten? Ja, allereerst, we doen niks alleen voor één groep. Er moet veel meer studentenhuisvesting bij. In heel veel steden is daar gewoon krapte. En 2, wij staan echt voor gelijke kansen. Dus dat betekent dat we willen zorgen dat iedereen kan studeren als hij dat in zijn mars heeft en dat ook leuk vindt. Wat doet de Partij van de Arbeid voor ouderen? We zijn er niet alleen voor ouderen. Hè? Dus we zijn geen 50+. Wij staan ook voor de jongste mensen. Maar wat we wel willen en heel belangrijk vinden voor ouderen, is dat als je echt oud bent en denkt, ja, ik ga het niet halen op mijn 67ste om dan nog door te werken, dan moet je eerder kunnen stoppen. Dat vind ik echt heel belangrijk. Dat we dat mogelijk maken voor de oudste generatie. En voor de rest natuurlijk goede zorg, respect, liefdevol. Wat doet de Partij van de Arbeid voor Nederland? Ik was al zo keurig. Ja, volgens mij als je kijkt in het land waar we wonen. En wat een prachtig land we zijn. En de verzorgingsstaat die we hebben opgebouwd. Leven we echt in een fantastisch land. Alleen er is een hele grote opgave nog voor ons. En dat is of we nu wel Nederland vooruitbrengen met elkaar. En dan ook echt met elkaar. En niet tegen elkaar, steeds kleinere groepjes die allemaal vechten voor zijn eigen gelijk. Maar waar we één land blijven en iedereen kansen geven. Waarom de Partij van de Arbeid kiezen? Zodat de bouwvakker boven in de kraan niet meer in een flesje hoeft te pissen. Maar gewoon naar beneden kan gaan als hij naar de wc te moet. Eerlijke spelregels op de werkvloer. Dat is echt heel belangrijk voor de Partij van de Arbeid. Goed en eerlijk werk. Waarom PvdA stemmen? Ja. Ik stem op de Partij van de Arbeid omdat ik echt, met alles wat ik in me heb, altijd heb geloofd in gelijke kansen voor iedereen. En de Partij van de Arbeid, ja, die realiseert dat. Omdat ze dat altijd belangrijk heeft gevonden en altijd belangrijk zal blijven vinden. Maar een ander, die stemt op de Partij van de Arbeid omdat ze het ook belangrijk vinden dat de toekomst voor iedereen in Nederland gegarandeerd is. En dat we gewoon één land blijven, met elkaar. En dat we samen vooruitkomen voor mensen met pech en mensen met geluk, allemaal bij elkaar. Dit was het.